Ik vond het eigenlijk wel heel erg leuk om een unboxing video te maken deze week. En daarom heb ik besloten om er nog eentje te gaan maken. En deze gaat over de boeken die ik vind in de kringloopwinkel. Ik ga met grote regelmaat naar de kringloopwinkel. En dan koop ik een stapeltje boeken voor een paar euro. Vandaag heb ik weer een aantal gekocht. En die ga ik laten zien. Ik begin met het boekje De Hel van Boudewijn Buur. Het kaft is er helaas af, hè, de omslag. Maar de inhoud is gelukkig nog hetzelfde. Het is het boekje De Hel. En De Hel verscheen in 1990. In een andere, kortere editie. Dat is een editie van de HEMA. Dat is deze, die had ik al. En ik heb nu de handelseditie uitgegeven bij uitgeverij Atlas, waar Boudewijn Buur op dat moment zat. Die heb ik gevonden vandaag. Ik heb een boekje gevonden van Jan Greshoff. Een eerlijk man heeft niets dan zijn gelaat. Dat is een uitgave van Bert Bakker. Ik heb er de laatste tijd al wat meer van gevonden. Deze is ingeleid door Marco Fonsen. En dat is een beroemde serie boeken. Met onder meer Bilderdijk en Achterberg en al dat soort namen. Wat ik nog meer gevonden heb, een bloemlezing met gedichten uit de Tweede Wereldoorlog. Verzetspoëzie en geuzenliederen. Zijn bloemlezing van Aerts en van Etten. Wat nog meer? William Burroughs. Naakte lunch. En William Burroughs is een schrijver die gekoppeld is aan de andere grote namen waar ik al laatst een keer een blogje over geschreven heb. Jack Kerouac met On the Road, hè, onderweg. En de andere is Allen Ginsberg. Allen Ginsberg is de dichter van de Beat Generation. In Nederland werd de Beat Generation een beetje omarmd door Simon Vinkenoog. William Burroughs is dus de andere vedet uit dat hele gezelschap. Tenminste, dat wordt zo gezegd. In de vertaling van Joyce & Co. En Joyce & Co. dat is meneer Geert en Meisje. En Joyce & Co. heeft ook heel toevallig een ander boek. Een boek van Jack Kerouac vertaald. Wildernis en ook Eenzame Engelen. Nou, die heb ik ook allemaal geleidelijk aangevonden. En nu vond ik dus een hele mooie arbeiderspersuitgave van Naakte Lunch. Van origine is die bij Meulenhof verschenen. En dit is de tweede druk uit 1979. Leuke vondst. Ik ben benieuwd. Dan een hele dikke pil met allemaal romans van Herman Brusselmans. Nou, Herman Brusselmans is altijd leuk om te lezen. En wat ik nog meer gekocht heb, er zijn van die boeken die eindeloos veel liggen in de kringloopwinkel. En dat loop je dan tegenaan en denk je, moet ik hem meenemen? Nou, zit je over te dubben. Het kost dan €1,50, weet ik veel wat zoiets kost. En dan denk je, ja, moet ik het nou wel of niet doen? En vorige keer dacht ik, nee, doe het niet. En vandaag zag ik hem weer liggen en toen dacht ik, ja, ik neem hem mee, ik ga ermee aan de gang. Portugal van Rentes de Carvalho. En Rentes de Carvalho is bekend omdat hij ook mee heeft geadviseerd bij Comrij met een nieuw huis in Portugal. In dit boek geeft Rentes de Carvalho allemaal tips en handvatten voor Portugal. Het is eigenlijk dus een reisgids. En wat erin ligt, dat is dan nog veel leuker. Allemaal krantenknipsels over Portugal. Waarom je er naartoe zou moeten. En een aanzichtkaart van Lagos. Dus allemaal de moeite waard. Dat was de kringloopwinkel. Ik ben daarna stuit ik toevallig op het inloophuis en daar kwam ik 3 boeken voor €1 tegen. Erwin Mortuyer, Godeslaap, C.S. Notenboom, een roman die ik nog niet had, Paradijs Verloren en een hele mooie Capital reisgids van Groot-Brittannië. Dan ga je gelijk helemaal in je eigen archief kijken, heb ik hem al wel, heb ik hem niet? Want dat is nog ook vaak een vraag, heb ik hem wel, heb ik hem niet? Ik had hem nog niet. En dan mogen de boeken, dat is het allerleukste van alles. Of dan mogen ze een plekje krijgen in de bibliotheek.
hier even een tijdelijk plekje tot ik hier wat ruimte heb gecreëerd. Hier notenboom, volle week. En alles is terecht.